vind het, weet je, ik heb daar zoveel plezier in. Nou, maar ook hij, weet je wel. Ik zei, ik zeg, zullen we nog een weekje vrij nemen, weet je? Zullen we lekker naar Scheveningen gaan? Zullen we lekker naar Duitsland? Weet ik veel waar naartoe. Maar hij zei, nee, helemaal niet. Dat vind ik, dat gaan we doen. Ja, maandag weer tafel. Nee, dat zei ze. Maar houdt ze misschien aan nadenken als ze sterk houdt. Dus goed, gisteren, moet ik zeggen, wat zoveel voor. En ja, zowel René als Nicky, ja, die pakken het heel sterk op. Maar ik denk dat ze er weg is. Ja, je hebt hier een belangstelling, heb ik al mensen langs en je kunt je verhaal kwijt, maar na een week gaat iedereen over tot de orde van de dag en dan zit je daar met je ellende. Maar ik spreek ook een beetje uit ervaring, je moet respecteren hoe mensen hun rouwverwerking doen en dat is zo verschillend en misschien zijn er mensen die het gek vinden dat hij hier weer gaat zitten, maar als hij dat prettig vindt en voor hem het beste